Goeiedag allemaal. Vandaag een van mijn favorietjes op de barbecue. Oosterse kip met wokgroentjes in papillot. We gaan eraan beginnen. We gaan dat kruiden, kippenkruidetjes pakken. En masseert dat er een beetje in. Overal voldoende. Draai het hier een keer even om. We gaan die terug een klein beetje kruiden. Dat er voldoende smaak in zit. En dan op een gloeiende hete grill gaan we die een mooi kleurje geven. Zo. Heel belangrijk. Nooit met een vork in vlees prikken. Al uw sappen gaan eruit met het resultaat dat je een beetje droog vlees krijgt. Uw kip gaat ook makkelijk loslaten eens dat die voldoende gegrild is. Je mocht dat altijd een keer proberen, maar je gaat zien dat trekt zich niet makkelijk los. En eens dat de kip voldoende gebakken is, gaat dat fluitje van de cent gaat dat er mooi af. Dan gaan we die op tijd een keer omdraaien. Terwijl dat die grillen, gaan wij ondertussen onze papillotjes al klaarmaken. We gaan daar wat groentjes op doen. Champignonnetjes, worteltjes, ajuin. Je gaat zien al die smaken van de kokos en van de curry. Van alle kruiden in de curry gaan een fantastisch geheel vormen. Een echt smaakbommeken. We gaan een keer kijken of onze kip al voldoende gegrild is. Ja. En dan gaan we die even omdraaien in de andere richting. En dan krijgen die een mooi ruitjesvorm. Zo, die zijn mooi gekadrieerd. Die zijn voorzien van een ruitjespatroon. Dan gaan we die op onze papillot leggen. Een koffielepeltje van onze rode curry. Dat mag erop. En wrijf dat maar een klein beetje open. Dan gaan we die beginnen vouwen. Al de ene kant, al dicht. Laat nog even open, want onze kokosmelk moet er nog bij. En anders loopt die langs alle kanten van uw tafel. Dus dan gaan we daar wat kokosmelk aan toevoegen. En dan gaan we die sluiten. Zo, dat is mooi afgesloten. Dan gaan we die op de barbecue zetten voor ongeveer nog een kwartiertje na 20 minuutjes. Oppassen van de stoom, want dat kan nogal redelijk verbranden. Kijk eens aan. Onze kip supergaar. Onze groentjes heerlijk lekker gaar. Tijd om eraan te beginnen. Smakelijk allemaal.